met halve liedjes, halve ideetjes, een leuke zin, een geboortekaartje, een trouwaankondiging. Heb ik ook nog een werkster die alles op stapels legt, zodat ik altijd alles kwijt ben. Maar hoe dan ook, ik wil van al die spullen af in één keer. Al die liedjes, ik wil alles weggooien. Maar voordat ik het doe, wil ik het nog één keer over jullie heen uitstorten. En dan kan ik zien welke delen ik bewaar en welke niet. Ik ga nu iets korts doen. Namelijk, ik heb heel veel halve liedjes die op zich geen liedjes zijn. En ik vroeg me af, wat moet ik er nou mee? En toen bedacht ik, weet je wat, ik maak er gewoon één hele grote medley van liedjes die het op zichzelf niet kunnen dragen. Maar als geheel is het wel een lied. Die ga ik nu over jullie uitstorten. En dan gaan we daarna kijken welke ik haal, welke niet en zo. En daarna doe ik een act, ben ik opeens een type, dan draag ik een bril, dus dan ben ik iemand anders. Tenminste, laten we dat afspreken, dat we doen alsof het tenminste wat ik ben, natuurlijk niet iemand anders. Maar ik doe alsof ik iemand anders ben. Goed. Het begint nu dus met alle korte liedjes op een rij. En, nou, we gaan kijken welke we houden en welke niet. Het is kloten, kloten, zo kloten, wat is het kloten, kloten. Het is kika koeka kika koeka kut. Het is lila lula lila lula kut. Het is kut, is kut, is kut. Het is kut, is kut, is kut. Het is zaad. Als je geil bent, zet een rode hoed op. Als je geil bent, zet een rode hoed op. Of een zwarte negligé, wat trek je aan naar de GGD? Je moet nog twee zinnen, die heb ik nog niet. Naar de GGD. Een gehandicapt kind, een gehandicapt kind. Geef ons een dochter of een zoon met nekplooi of een Down syndroom of half. En dat zou een musical moeten worden, een musical van 2 uur lang, die getiteld een gehandicapt kind. En ik dacht aan Danny de Munk in de titelrol, maar het is nog niet verkocht. Het leven van een vrouw is niet eenvoudig, zwaar hè? Er komt de hele dag veel op je af. Je moet aardig, mooi, slank en sympathiek zijn. Je moet lijnen in je hars tot in je graf. Tussen al je drukke werkzaamheden is er één ding waardoor een vrouw ontspannen kan. Het is niet de soap, het is niet de sherry of de story. Nee, het is de warme vallus van een man. Een lul in je mond maakt elke vrouw tevreden. Een lul in je mond, even wat we doen. Een bruine of een witte, jonge, woud of rood. Het maakt het niet vooruit als die maar dik is en heel groot. Een lul in je mond, je zorg. Gemekker en ze vinden het ook nog lekker. Doe een lul in de mond vandaag.
voordat ik het lied ga zingen, moet ik even vragen aan mensen. Wie weet wat een Spaanse kraag is? Spaanse kraag is een hele vieze geslachtsziekte. Vertel het maar, want anders begrijp ik het niet. De hele wereld staat in brand, maar Tony komt logeren. Er worden baby's aangerand, maar Tony komt logeren. Hier valt een boom en daar een dijk. Hier breekt een brug en daar een lijk. Het is allemaal verschrikkelijk. En vanille waar, maar Tony komt logeren. CO2 en ozonlaag, muilenpest en rattenplaag. Opers met een Spaanse kraag, maar Tony komt logeren. Kom logeren, logeren. En dit is het laatste lied alweer. Let's talk about